Marco, gefeliciteerd. Ja, het is net of dat je kampioen bent. Ja, het lijkt er wel op, hè? Ah, mooi toch? Dat is mooi, ja. Ja, ik denk een verdiende overwinning vandaag. En ja, compliment aan de ploeg. We hebben natuurlijk 2 weken geleden tegen Moose Boys voor de laatste kans eigenlijk gespeeld voor het kampioenschap. Wat toch een beetje een droom was van ons. Het zijn nooit, maar ja, 9 punten met 5 wedstrijden is best wel veel. Daarom was het ontzettend belangrijk om die tweede plaats, we willen toch het hoogst haalbare halen. Om die tweede plaats in elk geval vast te houden. En dat was ja, met steen op ons hielen en nog meer ploegen. Was natuurlijk ontzettend belangrijk om vandaag deze wedstrijd te winnen. Eerste reactie, ja. Een zure nederlaag, maar uiteindelijk denk ik wel dat ik er mee kan leven. Ik bedoel, de eerste helft was HVV heel goed. Een hoop meer kansen gecreëerd tegenover 1 kans van ons. De tweede helft was een heel rommelige, echt een derbywedstrijd. En ja, dan denk ik dat ja, ook een rommelige goal, dat typeert ook wel de derby, denk ik. Ja, ik heb wel vrede met de nederlaag. We hebben al een periodetitel natuurlijk, dat heb ik ook gezegd in de bespreking tegen die gasten. Wij hebben al iets en HVV heeft nog niks. Dus die gaan naar hier komen om volop strijd te leveren. En ook omdat ze in de thuiswedstrijd natuurlijk verloren hadden met 1-2, hebben ze ons niet onderschat, absoluut niet. Dus dat zag je ook wel in de wedstrijd. Ze waren heel erg gretig, de gasten. Ik ken ze natuurlijk, heb ze allemaal zelf nog getraind, dus ik weet hoe de beleving daar is. Maar vooral nu vond ik ze heel erg gretig tegen ons en ze hebben ons zeker niet onderschat. En ze hebben het gewoon goed gedaan. Het is een derby. En er wordt altijd gezegd, Steen kan altijd iets meer geven als HVV en in die derbies. En, ja, ik loop nu een jaar mee met HVV en de thuiswedstrijd ook. We waren er echt klaar voor. We waren gedreven, we waren gemotiveerd. Ja, en toch lukt de eerste helft toen niet. En ja, dan denk je, waar komt dat toch vandaan? En als je vandaag kijkt, ja, dan waren wij bovenliggend. Wij waren fel, wij waren gretig. Wij waren de ploeg die wilde winnen. Nou, dan denk ik dat ik gedaan heb. Jezus man! Schopper! Nee. 15 bier op. Je hebt het langs 2 kanten meegemaakt, een derby. Zit er verschil in? Er zit verschil in, maar HVV heeft altijd wel zoiets van wij zijn de stad en wij moeten van de dorpen winnen. En normaal komen ze naar hier met, als we verliezen hebben we het heel slecht gedaan. En als we winnen is het eigenlijk maar heel gewoon. Maar zo kwamen ze vandaag niet naar hier. Ze kwamen echt naar hier van het is een derby in de 3e klas en we zijn gelijkwaardig. Dat zie je ook aan de stand natuurlijk. En we moeten vandaag laten zien dat we stenen willen opvreten. En dat wilden wij ook. Hè. We wilden heel graag HVV weer oprollen voor de 2e keer, maar het is niet gelukt. Dus ja. Nou, daar een helft nog. Ja, we gaan nog lekker een pintje drinken. Hè. Ik bedoel, ik heb het al eens gezegd, ons seizoen kan niet meer kapot.
periodekampioen en prima in de stand. Maar daarom, dus derde helft nog lekker een pintje drinken en komt prima in orde.